Wie het economische nieuws uit Limburg de afgelopen tijd een beetje heeft gevolgd, zou het gevoel kunnen krijgen dat we de slag verliezen. Althans, een bekend Limburgs bier wordt straks niet meer in Limburg gebrouwen. Een Noord-Limburgse supermarktketen verdwijnt ten faveur van de grote blauwe concurrent uit Zaandam. En internationale bedrijven overwegen met hun hoofdkantoren te vertrekken uit onze provincie. We zetten het nog heel even op een rijtje. Al eeuwenlang wordt er in Wielree pils gebrouwen in de Brand Bierbrouwerij. Maar daar komt in 2024 een einde aan. Brandpils wordt vanaf dan gemaakt in Den Bosch en Zoeterwoude. Zeg, dat brandbier, dat wordt toch helemaal niet meer in Limburg gebrouwen? Nee, wij blijven echt een Limburgs bier, wat uiteindelijk overal in Nederland verkrijgbaar is. Limburgs bier, maar gebrouwen in Brabant en Zuid-Holland. Sommige volumes wel, ja. Chemiebedrijf Sebek wil weg uit Sittard. Het concern is van plan het Europese hoofdkantoor te verplaatsen van Sittard naar Amsterdam. De helft van de 350 kantoormedewerkers wordt gevraagd om mee te verhuizen. De andere helft krijgt geleen als standplaats. Goedenavond. De Limburgse supermarktketen Jan Linders wordt omgebouwd tot Albert Heijn winkels. Het personeel is vanmiddag geïnformeerd en blijft in dienst. Jammer. Ja, echt. Dat is serieus. De Limburgse naam, de Limburgse werk, hè? Ja, precies. Ja, zeker. Ja, dat is toch iets van ons. Ja. Aan tafel heb ik Bart Verspagen, hoogleraar macro-economie. Ja, het zijn natuurlijk drie verschillende zaken eigenlijk, hè. Laten we eens even langslopen. Heineken verplaatst de productie van brandbier naar een ander deel van het land. Is dat erg? Nou, ik denk niet dat het heel erg is. Het is natuurlijk niet fijn als je bij brand werkt, als je daardoor je baan zou verliezen. Maar voor de Limburgse economie op zichzelf is dat niet iets wat heel ernstig is. Want het gebeurt in feite altijd al. Er zijn wel meer brouwerijen verdwenen in de loop der tijden. En er zijn er ook weer bij gekomen. Dit is wel een icoon als het om bier gaat, toch? Brandbier. Dat klopt. En in die zin kun je zeggen van ja, ik vind het erg dat het niet meer Limburgs is, et cetera. Maar als je daar als econoom naar kijkt, dan zeg je ja, ik vind dat dat toch wel meevalt, puur economisch gezien. Dan heeft u niet zo'n last van dat sentiment wat daarbij... Nee, dat sentiment is een gevoelskwestie. Als econoom kijk je daar niet zo naar. Als je zelf alleen maar brandbier zou willen drinken en je vindt dat heel belangrijk dat dat uit Wielree komt, ja, dan heb je straks een probleem. Dan heb je een probleem. Ja. Maar economisch gezien niet. Nee. Gaan we even door met Sebek. Ja, die willen het hoofdkantoor naar Amsterdam verplaatsen. We zitten nu hier in Geleen. Hè. De helft zou hier blijven van de, wat was het, 350 kantoormedewerkers. En de helft zou naar Amsterdam moeten. Personeel komt daartegen in actie. Wat vindt u daarvan? Ja, ook hier hetzelfde weer. Als je een baan hebt op dat hoofdkwartier en je gaat die baan verliezen of je moet daardoor gaan verhuizen, dan is dat absoluut niet fijn. Dus voor mensen persoonlijk is dat een hele ingrijpende gebeurtenis. Maar het is niet het enige hoofdkantoor. Hè. DSM die gaan samen met het Zwitserse Firmenich gaan een hoofdkantoor ook in Genève openen. We gaan weliswaar van Heerlen naar Maastricht, maar ook minder mensen. Op Gemmelot zie je wat andere bewegingen. Het zijn allemaal internationale bedrijven. Is er iets begonnen? Is er iets gestart? Nou, er is iets aan de gang. Er is niet zozeer iets begonnen, maar dit zijn allemaal trends die eigenlijk al heel lang aan de gang zijn. Hè. Sabic is een Saoedi-Arabisch bedrijf wat in Limburg terecht is gekomen. Dat heeft weer te maken met de mijnsluiting van enkele decennia geleden. Toen is er een hele nieuwe economische bedrijvigheid opgestart. En dat soort veranderingen die blijven komen en die blijven gaan. Een economie die groeit niet alleen, maar die verandert continu. Ja. Een andere verandering die we misschien een beetje waarnemen is de distributiecentrum. Partijen die weten Limburg inmiddels heel erg goed te vinden. Meer en meer wordt de provincie volgebouwd. Ja, wij gaan hier 2 distributiecentra bouwen. Eén van 15.000 meter op dit perceel en één van 25.000 meter op het andere perceel. En wij willen dat over een aantal maanden starten met de bouw. Panattoni, een Amerikaanse wereldspeler in het bouwen en verhuren van distributiecentra. Na Noord-Limburg hebben de grote ontwikkelaars nu ook steeds vaker Midden- en Zuid-Limburg in het vizier. Limburg ligt natuurlijk in het hart van Europa, zo gezegd. In het hart van de Europese transportlijnen vanuit Rotterdam, Antwerpen, verder Europa in. De infrastructuur is perfect. Goedenavond. Het is al heel lastig om personeel te vinden. En nu komt er bij de Beitel in Heerlen een distributiecentrum waar ze straks 1500 medewerkers voor zoeken. Een onmogelijke opgave, zo lijkt het. Toch zijn ze in Heerlen blij met de nieuwe banen. Ongeveer een derde van de werkgelegenheid is hbo en hoger. Dus daar ligt ook een enorme uitdaging. Dat zijn juist de allerkrapste, geloof ik, moeilijkst te vinden.
Ja, maar het biedt ook een mooie kans om naar Zuid-Limburg te komen, ook vanuit de rest van Nederland. Dat het hier goed wonen en leven is en je hier ook een goede baan en carrière kunt opbouwen. En dit soort grote werkgevers hebben we daar ook bij nodig. Ja, Venlo was het al, een logistieke hub, maar de hele provincie lijkt een logistieke hub te worden van Europa. Moeten we daar blij mee zijn? Oh, het is ook weer iets wat past in de tijd. Hè. We bestellen allemaal dingen via internet. Dat doen we liever dan in de winkel kopen. Dus je hebt dat soort centra nodig. Dus als consument moet je daar blij mee zijn. Want dat maakt het mogelijk dat je op die manier je producten in huis krijgt. Maar ja, voor de regio vind ik dat toch een ontwikkeling die wel een beetje zorgwekkend is. Omdat Waarom? De banen die je daar creëert, dat zijn niet de banen die over het algemeen heel veel scholing nodig Diploma's vereisen. Diploma's vereisen. Die zijn ook meestal vrij laag betaalde banen. 1/3 zei de wethouder net, HBO+, dus 2/3 inderdaad daaronder. Goed. Ja, precies. En het zijn bovendien ook... Maar is dat niet juist goed als je die mensen die aan de kant van de arbeidsmarkt staan een baan kunt aanbieden? Natuurlijk is het goed dat die mensen een baan hebben, maar het zijn over het algemeen wel banen die niet zo heel goed betaald worden. En het zijn ook... distributiecentra zijn vaak plaatsen waar de werkdruk heel hoog is, waar arbeiders, werknemers vrij weinig te vertellen hebben over hun werksituatie. Dus het is eigenlijk een ontwikkeling die, zeg maar, die polarisatie op de arbeidsmarkt aanwakkert. De ongelijkheid wordt daardoor veel groter. U zegt economisch gezien goed, banen, maar we moeten wel gaan oppassen hoe we daarmee omgaan en hoe we dat inrichten, zeg maar. Ja, het gaat niet alleen maar om hoeveel banen je hebt, maar ook of je goede banen hebt waarin mensen een eerlijk loon kunnen verdienen, waarmee ze een goed leven kunnen leiden. Nou, werk aan de winkel voor de vakbonden zou ik zeggen. Ik dank u wel voor uw komst naar de studio.